Dit is Sanne. Ze is zoontje in Rood. Ze werkt in Sint-Anna-parochie en ze had op de praktiekschool Comenius zitten in Ljouwert. En ze werkt nu bij Bakkerbaard in Ljouwert. Hey Sanne. Hey. Hoe is het? Goed hoor. Je gaat me aan het werk zetten vandaag. Ja, dat ga ik zeker doen. Wat gaan we doen? We gaan broodjes maken, klanten natuurlijk helpen, Ja. drinken bijvullen, een beetje schoonmaken. Oké. Dus laten we beginnen. Oké. Let's Volg go. me maar. Dat je netjes, hè? Ja, klopt. Handig. Nou, Sanne, wat gaan we doen? We gaan tomaten snijden. Tomaatjes snijden. Zal ik ze ervoor doen? Ja, Oké. graag. Oké. Ja? Dat zijn de plakjes. Ja. Oké, dus dan moet ik deze nog zo snijden? Eerst zo snijden, ja. Ja. En dan ook nog zo, hè? Nog een keer zo, ja. Jeetje. Wat voor werk doe je precies? Ik werk bij Bakker Bart. Ja. Met helpen, broodjes maken, afwas doen. En het is nu nog mijn stage. Ja. Maar zometeen als ik 18 word, dan is het mijn werk. Als je jarig bent geweest, krijg je een officieel contract. Ja, En dan ben je gewoon aan het werk. ja klopt. Hoe tof is Ja, dat? heel tof. Ja. En dan vraag je aan die klant: goedemorgen, kan ik u misschien helpen? Dus, oké, Goedemorgen, kan ik u helpen? Dus er komt de klant aan. Goedemorgen, kan ik u helpen? Oké. Hey, en waarom past dit werk zo goed bij je? Ik hou heel veel van bakken en ook van koken. En ja, ik vond het gewoon superleuk om dit te doen. Goedemorgen. Goedemorgen. Kan ik u helpen? Een broodje met brie alsjeblieft. Doet ook brie, walnoot en honing? Alles erop en eraan. Oké. Alles Doet ook, erop en eraan. ook boter? Nee, oh sorry, geen boter. Oké, Geen boter? Dan doe je geen boter. Weet je nog? Zo, ja. Oké. Had jij gelijk in de gaten dat je zo'n leuke baan zou kunnen vinden? Eigenlijk niet. Bedrijven willen ons vaak meestal niet, omdat we van praktijk komen. Maar ik heb nu wel gezien dat het dus wel kan eigenlijk, want anders was ik hier niet. Nee. En dan vraag je, wilt u rucola of wilt u sla? Wilt u rucola of wilt u sla? Ik lust wel een rucola. Beetje rucola. Hoeveel zoiets? Ja. En hoe voelt het dan als je nu straks een vast contract hebt? Fijn, want dan weet ik sowieso zeker dat ik gewoon aan het werk kan. En dat ik geen zorgen hoef te maken en dat ik gewoon werken kan Ja. eigenlijk. Dus kun je aan je Ja. toekomst denken. Toekomst denken, ja precies dat. En je ouders, hoe vinden die dat? Ja, helemaal top eigenlijk. Het is geweldig dat ik gewoon die een ook baan trots? kan vinden. Ja, helemaal. Maar misschien is het nog wel veel belangrijker. Ben je zelf ook een beetje trots? Ja, dat zeker. Ja, want ik had het niet verwacht. Alsjeblieft, fijne dag verder. Alsjeblieft. Fijne dag verder. Fijne dag verder. Geniet ervan. Dankjewel. Dankjewel. Hoi hoi. Tot ziens. En als er nou jongens en meisjes zitten te kijken van de praktijkschool. Ja, En die denken van nou, ik weet nog niet precies wat ik moet gaan doen. nee. Maar wat voor tips zou je die willen geven? Gewoon je toekomst volgen en kijken wat je wilt doen en ga ervoor.